Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Alweer het tweede in dit nieuwe seizoen van Cambuur in de KKD-competitie. En wat wierd een spectaculaire wedstrijd vrienden weekend in Emmen. En wat is het dan ook weer gewoon de nieuwe weekend die er komt. Telstar is de tegenstander voor de Jouters. En dan even naar de opstelling van Cambuur. Want ja, wat gebeurt er nou precies met die opstelling? Alle gevallen zullen er een oren verdediger komen matten, want er is een blessure bij Bergsma. Maar hoe komt het met de spitspositie? We vregen het maar eens even aan trainer George Zulte. George Zulte, gaan wij wijzigingen zien in je basisopstelling ten opzichte van de wedstrijd tegen Emmen? Dat zou best kunnen. Dat weet je nog niet. Ik weet het wel, maar... Oh, maar je wilt nog niet delen? Nou, we kunnen er eentje doen. Smant, de plek van Bergsma. Bergsma ligt de blessure, dus Smant gaat daar starten. Oké, dat is duidelijk. En toen zei ik tegen jou, zo net, dan denk ik dat Milan Smit ook gaat starten voor Robert Soldrikes. Of zit ik mis? Je hebt wel veel verstand van, dus je hebt best wel vaak gelijk. En we gaan morgen zien of je dit keer weer gelijk hebt. Je gaat het niet prijsgeven, hè? Nee, we hoeven niet nog meer info te geven. Smant voor Bergsma is al een cadeautje dat we geven. Dat is net echt een duidelijk antwoord van de trainer. Weet je wat? We vregen het hier van de spitsen zelfs even. Milan Smit, beginnen in de basis, in Telstar? Nou, ik heb een goed gevoel erover. Ik krijg vertrouwen vanuit de trainer. Dus ik hoop het. Je hoopt het? Ik hoop het, ja. Je weet het nog niet? Nog niet definitief. Of je mag het mij niet vertellen? Ik weet nog niet definitief. Nee? Nee, maar ik zag de training en toen dacht ik van, hé, hij zit wel in een goede partij volgens mij. Ja, klopt. Dat zag er inderdaad goed uit. Dus ik ga er misschien ook wel een beetje van uit. Waarom nou de trainer dan? George Zulte. Hij zocht toch maar enig genoegen waarom op de slotfase van de wedstrijd in Emmen vriendenwieken. Met name op de mentale weerbaarheid van zijn ploeg. Dus we hebben een combinatie van beide gehad. Enthousiast en positief over de vechtlust, over het terugvechten in de wedstrijd. Het mooie verhaal van Wiebe uiteraard. Ja. Maar ook wel realistisch dat die goals weggeven niet kan op dit niveau. Nee. Aan de andere kant de mentale weerbaarheid. Want je mist zelfs een penalty. Dan denk je van, oh jezus, nou ja, als je die al mist, dan gaat dit helemaal mis. Die stemming ontstond dus kennelijk niet in het veld. Nee, en dat is het mooie. Dat is een groot verschil. Het gaat de jongens ook aan. Vorig jaar kwamen we achter. En dan zakte alle moedje in de schoenen. Ook al was er niks aan de hand voor je gevoel. Het was klaar. En nu zeiden ze, ja, we misten een penalty. We staan 2-0 achter, maar toch hadden we het gevoel. Dit gaan we nog wel omdraaien. En dat is iets ongrijpbaars in sport. Omdat je het heel goed in deze ploeg zit. Het zijn echt jongens die zoveel energie hebben en zoveel vertrouwen. Voelen blijkbaar ook in zichzelf en elkaar. Dat ze zelfs met zulke tegenslagen niet opgeven. En dan gaan we even naar de tegenstander. Telstar in Velzen-Zuid. Dat is de tegenstander, de eerste uitwedstrijd van dit seizoen. Telstar, dat moet je dus echt weer net onderschatten, zo zei trainer George Zulte. Ja, een ploeg met heel veel gevaar. We spelen heel aanvallend voetbal. We hebben Emmen vorige keer gehad. Emmen ging echt inzakken, liet initiatief aan ons. Nou, als ik Telstar zag spelen, die gaan veel naar voren toe. Soms met 4-5 mensen in de aanval. Aanvallende wingbacks, snel ballen naar voren spelen. Gevaarlijke spitsen. Het is echt gewoon een ploeg met heel veel dreiging. Ja, en sterk in de counter, in de omschakeling. En daar ging het bij jullie nog wel eens mis, hè? Ja, dus eigenlijk een hele mooie stap om beter te worden. Want deze ploeg gaat ons zeker willen pakken in die momenten. Want ze zijn heel erg goed in je pijn doen als je de bal net verloren bent. 2 spitsen die voorin blijven staan. Want ja, 5-3-2. Dus die spitsen kunnen voorin een beetje wachten. Dan veroveren ze de bal en gaat het heel snel naar de spitsen toe. Denk aan de goal die ze maakten afgelopen maandag. Voor de echte liefhebbers die gekeken hebben. Ja. Die afgekeurde goal. Daar waren ze gelijk voor de goal te vinden. Dat is een mooie waarschuwing voor ons geweest. Nou, en er is de opstelling al. Smant inderdaad voor Bergsma. En Smit neemt het plak in de spits in voor Robert Uldrikes. En dan kan de strijd in Telstar in de Witte Leeuwen maar beginnen. Die ben hier in de onval via Mitch Apau. Laat de bal naar de linkerkant. Dat is een prima paas. Mooi crosspielen. En een schot komt van Zakaria Edatjouri. Dat doet hij aardig. Hij krijgt nog een keer een kans. Maar dan is er geen enkel probleem voor Jannik van Os. Maar daar mag de keeper van Cambuur direct al even in actie komen. Vrije trap dan van Michael Breij. En dan moet die orenkeeper in actie komen. Breij kan opnieuw oppakken. Pikt hem weer de 16 meter in. Dan gaat Van der Water zo wat onderuit. Maar dan is er ondertussen wat oors gebeurd. Jazeker, want er is een overtreding begaan in de 16 meter toch Sebbe Augustijns. Dit is hem. En hij pakt, wils die bal de 16 meter inspelen wordt. Die is hem komen in het cirkeltje. Floris Smant bij het kieltje. En dat betekent een penalty voor Cambuur in de 19e minuut.
de uitgelezen kans. En hij neemt hem zelf, Milan Smit. Als je er dan toch staan, dan kun je die penalty ook wel nemen. Hij docht het er jocht uit. De keeper van Telstar, Ronald Koeman overigens, die doekt naar de linkerkant. Maar Smit die knalt hem jocht door de goal heen. Een beetje neeskensachtige penalty. Dan is er, die penalty, bier gooit, trok supporters, deze supporters van Telstar. En dus, zei het skiertje op de Teuben, we hadden ermee op. Dat is heel lastig voor zelfs. Enfin, het wordt aankollen en er kan verder spelen worden. En dan is het Telstar dat in de achtervolging maakt. Het is inderdaad een ploeg, zoals George Alté al zei, die het in de omschakeling heel gevaarlijk wezen kan. Hier komt de voorzet van de rechterkant. En dan kan die bal krek net binnenkop worden. Terug alweer Zakaria Edachouri. Dat zijn wel momenten waarin Cambuur even onder druk kwam te staan. 24 minuten onderwijs ongeveer. Dan is daar de dreun die het Milan Smit krijgt. Die gaat onderuit. En let nou eventjes op het prachtige acteerwerk van de keeper van Telstar, Ronald Koeman. Triater had hem ondertussen een contract ontbinden. Zo is mijn informatie. Maar dit is dus zelfs slecht acteerwerk. Hoewel Milan Smit, die het al geel hier wel een slaande beweging maakt. Het je matten dat echt net uitlokken. Maar Skiertjoch de Teuben is net een man van theater die houdt de keeper van Telstar, Ronald Koeman, de gele kaart. Daar is dan iedereen het weer net oorien is, maar de Cambuur supporters die klappen ervoor. Hé, wat gebeurt hier? Een gele kaart. Een gele kaart voor George Alté. Een gele kaart voor Mark Snoei. Wat is er gebeurd? Ja, waarom? Je schucht het hem vregen. Waarom? Dat lezen we dadelijk nog wel even uit. Maar het zijn van die momenten in een gekke wedstrijd die precies in het beeld passen. Ondertussen dat prachtige schot van Telstar met de keeper van Cambuur, Jannik van Os, weer even in actie komen mat. Ja, want ze winnen wel degelijk gevaarlijk. Dan de uitbraak van Cambuur, maar Van der Water krijgt de bal bij Balk. Balk kan alleen nog op de keeper hoor. Dat moet hem worden. En dan daar de sliding van Soares. Penalty, zoals uit de skiertzuchter. Ja, natuurlijk zijn iedereen een penalty. Dit is toch duidelijk, hij schoffelt hem onderuit. Maar sjucht nou de verbazing bij de verdediger van Telstar. En sjucht nou eens naar die herhaling. Het is eigenlijk een prima sliding op de bal. Ja, dan kun je vallen. Onterechte penalty. Milan Smit had er geen boodschap aan. Doelpunt nummer 12 van de spits. En daarmee komt Cambuur op een riante 2-0 vastsprong in de 24e minuut. Sjoggen echt deze supporters die het ondertussen maar aan het bier drinken gaan binnen en hebben op de tribune zitten. Dan dit nog in de eerste helft. Zit in de 42e minuut. Daar gaat Van der Water er van terug. Krijgt de bal vast in voet. En dan de voorzet. En waar komt er? Bangura. Oh, Bangura. Als Tissen erin is, Sa en één keer lekker op de pantoffel. Dan wordt het het doelpunt van de maand. En nou is het een wat slemielig miste. Grutte kans. Daar gaat Van der Water nog een keer. Keeper voorbij. Kan hij hem nog pakken? Ja, hij kan hem nog pakken. En dan wordt hij nog krek van de lino hellen. Ja, en dat je dit al hier bij elkaar optellen. En je sjoggen naar de tussen staan. 2-0 van Cambuur. En deze kansen erbij. Dan hier het echt wel fjouwer inwezen kunnen bij gelijks. Maar dat is het al hier net. En dus gaat Cambuur de tweede helft in. Maar een 2-0 vastsprong. Is hier een hele rommelige situatie. En dat is uiteindelijk in het vaardiel van de invaller Quinten van den Herik. Hij scoort de 2-1. Amper los in de tweede helft. Nog geen oorlog minuut. En dan, ja, het is lullig. Het schutter ik lullig uit. Het uitverdediging schutter lullig uit. Maar het is wel een doelpunt dat telt. En zo is de ploeg uit Velsen-Zuid weer gewoon in de wedstrijd. En zetten ze druk op Cambuur. Ja, dit is hier direct in kunnen. Op een ei van Edachouri. Die had al een paar kans en hoorn in deze wedstrijd. Maar dan komt Michael Breij. Michael Breij. Ach, het is toch fantastisch. Schitterend doelpunt, man. In de 71ste minuut. Een vrije trap. En hij krult hem er werkelijk magistraal in. Maar hey, wat vrucht hebben we door de loft. 1 bierglas. Boom, 2 bierglazen. Doch dat nou net, jongens. Zo zeggen de spelers. Want dan zei die skiert. Ja, die skiert zich de site natuurlijk. We moeten er toch nog maar even een geniertje van die vrije trap. En omdat de daders pak binnen, mocht de wedstrijd toch nog terug in. Dan moet Cambuur en dan moet Telstar de handjes maar dichtkniepen. En zij ze 3-1 voor Cambuur. Hebben we 76 minuten spelen. Hij liep de zaak gewoon in de knip te wijzen bij de Lealters. Hier kan Remco Balker van terug. Of komt hij er net van terug? Nee, want ondertussen is daar iets gebeurd. Is het Jenen Turfkruijer die een soort kamikaze trap. Boing! Hier op Michael Breij uitviert. Dat is een rode kaart voor de speler van Telstar. Die het nog beziekert om het al hier wat makkelijker te maken. Maar hij maakt erop. Maar dan is daar toch het doelpunt van Telstar. Maar zie je man, hoe is het mogelijk? Zakaria Edachouri. Hij docht het weer. Of hij docht het nou wel.
0, liet ik het zo zeggen. Hoorde Kozen had er mist. Dit is een corner van Michael Breij. Die zit in één keer op de binnenkant van een peel. Wat een wedstrijd, wat een wedstrijd. Ja, hier wil je echt 40 jaar ouder van. Nog een keer een corner in de slotfase van Telstar. Git nou maar krek nooit. We zitten in de dying seconds. Maar dan is daar het einde. De trainers in het veld door. Elk mij een gele kaart. Waarom eigenlijk? Wat hebben jullie in hemelsnaam uitgehaald? We stonden allebei een stapje buiten ons vak. Ja, echt waar. Ja, Mike, Nee, je niet. Mike en ik kennen elkaar natuurlijk al een tijdje. Mike werkt bij ESPN, dus vaak praat je voor wedstrijden met elkaar. Ja, we waren gewoon met elkaar aan het praten. En die man roept, gele kaart. Ja, dat weet je. Misschien moet ik dat slimmer doen, maar je ziet het vak achter me staan. Het is geen groot vak. En ik denk altijd, weet je, als je niks kwaads doet, dan... maar goed, misschien moet ik slimmer zijn en in het vak blijven staan. Maar er was niks geks aan de hand. Maar wel allebei een gele kaart, ja. Nou ja, het was voor het publiek soms ook niet leuk, want het wordt 2 keer stilgelegd. Heel vervelend. Je kunt daar van alles van denken, maar het zijn de regels. Ik dacht even, het is gebeurd. Nou hebben ze de daders gepakt, dan mochten jullie verder. Gelukkig maar, hè? Ja, gelukkig maar. Je blijft die regel een beetje aangepast is. Want ons doelpunt, weet je, daar is niks aan de hand. Eigenlijk toch, ja, we scoren, feestje met het publiek. En de regels zijn de regels, helemaal waar. Maar dan denk ik, ja, daar zit geen enkele kwade iets bij. En dat is zo zonde dat je dan weer naar binnen moet. Maar gelukkig kunnen we wel doorvoetballen. In plaats van dat we terug moeten komen zondag of maandag. Nou, Milan Smit, even een paar puntjes doornemen. Want de eerste 2 zijn voor jou, penalties. Nou, wat dacht je? Als die andere mist, die spits, dan moet ik die verantwoordelijkheid nemen? Nou ja, ik heb in de voorbereiding ook een aantal penalties genomen. Ze gingen ook erin. Dus ik heb ook samen met Daniel, de aanvoerder, die zei ook dat ik ze gewoon moest nemen. En, ik weet van mezelf ook dat ik dat goed kan. Dus, Nou ja, dat kun je dus, want ze gingen er beide in. Dan moeten we er eerlijkheidshalve bij zeggen, Milan, dat die tweede geen penalty was. Wist je dat? ik vind van wel. Ja. Ik heb beelden teruggezien. Hij speelt exact de bal. Het is eigenlijk de perfecte sliding. Was er niet de eerste man dan de bal? Nou ja, het maakt mij niet uit. Ik heb een goal gemaakt, dus... Dat snap ik, maar ik wou het punt toch even maken. Ja, nee. Nou, dan is het 2-0 en dan komt die tweede helft. Dan kun je bijna invullen wat zij gaan doen. En toch laten jullie je binnen 1,5 minuut verrassen. Ja, dat moet er echt uit. Dat moet er echt uit. Sowieso krijgen we te veel gevaar uit standaard situaties tegen, dus daar moeten we aan werken. Maar over het algemeen hebben we het volwassen opgepakt en goed over de streep getrokken. Over standaard situatie gesproken, Michael. Hij ging er wel lekker in, hè? Hij zat er goed in, ja zeker. Ja, het voelde goed en ik dacht, ik ga hem scoren en het gebeurde. Ja, want jij hebt gisteren nog met Milan Smit geoefend. Toen schoot hij de 3 perfect in. Had hij ze moeten nemen? Maar jij zegt, ho, even wegwezen. Ja, klopt. We hadden het gisteren nog besproken. Hij zei, als ik ze zo neem, dan wil ik ze morgen ook nemen. Maar ja, het is mooi, we trainen er af en toe op, we schieten wat balletjes en ja, vandaag was het mijn beurt. De eerste overwinning van Cambuur is een feit. Dat jouwt de burgermoed, zullen we maar zeggen. Na je weekend ronde treien in de KKD-competitie. Dan is Jong Ajax in eigen stadion de tegenstander. En dan weer wij direct weer, maar een nieuw Cambuursjournaal. Graag tot dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.